Ze moeten dus wat meer gevoel krijgen. Hè? We zijn geen dieren, we zijn mensen. Mensen, ja. Het draait om het geld. En dat ze daar letterlijk bij over lijken gaan. Ja, dat is dus de EU. This is the illusion that everyone believes that you are getting a certificate for safety. And that is not true. I would think that I have been doing enough here in the United States that I would be shocked by some of the things that go on. This is probably one of the biggest surprises I think I've ever seen. It's criminal. So at every level here, there's biases in the system that allow you to get through. Paniek nu ook bij Nederlandse vrouwen over lekkende borstimplantaten. Minister Schippers van Volksgezondheid roept vrouwen op zich te melden bij hun specialisten. En het zou om ongeveer 1000 vrouwen gaan in Nederland. Er zijn grote problemen met geïmplanteerde pacemakers van het merk St. Jude Medical. 14% van de apparaatjes blijkt niet goed te werken en dat kan levensgevaarlijk zijn. Artsen moeten terughoudend zijn met het plaatsen van zogeheten bekkenbodemmatjes bij vrouwen met een verzakking. Er kunnen namelijk ernstige bijwerkingen optreden. De Inspectie voor de Gezondheidszorg komt met dit advies na een onderzoek van bijna 300 klachten. Een kunstheup, dat is geen pretje. Maar een metalen kunstheup, die kan zelfs gevaarlijk zijn. Er blijken in Nederland veel meer mensen met zo'n metalen kunstheup rond te lopen dan werd gedacht. 11.000 om precies te zijn. En als je zo'n metalen prothese hebt, dan kun je klachten krijgen door losse splinters. Je loopt het risico ook op een verhoogde concentratie van metaal in je bloed. Goedemorgen, Ron. Oneerbiedig de lamp aan. Had je de telefoon niet gehoord? Nee, die heb ik echt niet gehoord. Nou is het? Ja, wat moet ik ervan zeggen? Dat is hetzelfde. Ja, niet veel beter dus. Nee. Een huishoudelijke mededeling. Is de venster nu al geplakt? Nee. Dus die moet nog geplakt worden? Ja. Rustig. Ja. Ik hou alleen je benen tegen. Dat niet een paar keer, hè? Oma. Ja? Los. Oké. Even rustig, hè. Ik heb al die tijd gelegen. Dit is Ron Brummer. We hebben hem ontmoet tijdens ons onderzoek naar de veiligheid van implantaten. Hij werd gealarmeerd door het nieuws dat deze metaal op metaalheupen ernstige gezondheidsklachten kunnen geven. Ze laten metaaldeeltjes in je lichaam achter. De Nederlandse Inspectie voor de Gezondheidszorg luidt de noodklok in een stevig rapport naar aanleiding van deze heupen. Niet alleen over de heupimplantaten, maar over de veiligheid van alle implantaten. Er moeten strengere Europese regels komen voor de toelating van medische hulpmiddelen. Dat vindt de Inspectie voor de Gezondheidszorg na problemen met onveilige metalen kunstheupen. Het belangrijkste wat je nu kan zeggen is dat met dit voorbeeld, dit grote onderzoek wat heeft plaatsgevonden, dat dit veel breder geldt en dat voor elk implantaat je het hele kwaliteitsverhaal van het begin tot het eind beter moet kunnen volgen en dat dus op alle terreinen moet verbeteren. En dat geldt dus niet alleen voor dit verhaal, maar dat geldt voor alle andere implantaten die we binnen Nederland, maar binnen Europa binnenhalen. De 47-jarige Ron Brummer is een van de mensen die metaaldeeltjes in zijn lichaam heeft gekregen door de metaal-op-metaalheup. 4 jaar geleden had hij nieuwe heupen nodig. Volgens artsen zou ik 98% mijn leven weer op kunnen pakken. En ik had er nog geen 30% voor teruggekregen. Doe niks, ik hou je alleen tegen. Vanwege de metaaldeeltjes moeten de heupen eruit en vervangen worden door nieuwe. Maar hij is jong en dit paar gaat niet zijn hele leven lang mee. Maar de toekomst, dat betekent dat ik voor 100% in die rolstoel kom. Die stoel, dat is me heilig.
Dat is eigenlijk mijn planeet, om maar zo te zeggen. Want daar eet ik in, daar slaap ik in, daar rust ik in. En dan kijk ik in tv. Dat is mijn domein. Het klinkt nu heel stom, maar mijn domein is nog nooit zo klein geweest. Kwaliteit wordt in Europa gewaarborgd door het CE-keurmerk. Dat merk je dat je overal op ziet staan. Op waterkokers, elektrische tandenborstels en speelgoed. Maar dus ook op medische hulpmiddelen. When you look at a CE mark, and when you go in the shop the next time and you pick up a teddy bear, it's got a CE mark on it. And that is the same system that's being used for devices. En al deze mensen hebben een implantaat met CE-certificering. En allemaal hebben ze dagelijkse pijnklachten door het implantaat. Maar voordat je een implantaat in mensen mag plaatsen, heb je als fabrikant een CE-keurmerk nodig. Want zonder dit keurmerk mag je als fabrikant je product niet verkopen aan artsen en ziekenhuizen in Europa. Hoe zit dit systeem in elkaar? Bij het Europees Parlement in Brussel maken ze algemene regels waar een product aan moet voldoen, de zogenaamde richtlijnen. Maar ieder land afzonderlijk mag bedrijven aanwijzen die toetsen of fabrikanten voldoen aan die richtlijnen, als een soort onderaannemer. De Inspectie voor de Gezondheidszorg houdt daar toezicht op. Die onderaannemers heten Notified Bodies en zijn commerciële keuringsbedrijven. Denk aan KEMA en DEKRA in Nederland of TÜV in Duitsland en Oostenrijk. Je betaalt als fabrikant deze Notified Bodies om je product te laten toetsen. In totaal zijn in Europa 69 Notified Bodies die naast speelgoed en elektronische apparaten ook medische hulpmiddelen mogen toetsen. Je mag als fabrikant zelf kiezen met welke Notified Body je in zee gaat. Je product hoeft maar door 1 van de 69 Notified Bodies te worden goedgekeurd. Als je je CE namelijk hebt, waar dan ook, dan heb je toegang tot de hele Europese markt. En zo werkt het systeem al jaren. Wij vragen ons af hoe makkelijk het is om als fabrikant een product op de markt te brengen. Maar waar beginnen we? We komen erachter dat een van de grootste Notified Bodies in Europa, BSI in Engeland, een cursus voor fabrikanten van medische hulpmiddelen aanbiedt. Als je €3000 betaalt, krijg je alle ins en outs te horen. Inderdaad, zij zijn ook degene die het product moeten gaan controleren en beslissen of het op de markt mag komen. We melden ons op de cursuslocatie in Engeland. Hello. Good morning. Hello, Elizabeth. Hello, nice to meet you. Please take a seat. Thank you. BSI is a notified body under the Medical Device Directive. So there are certain things we can say and certain things we can't say. We can't tell you how to do something. We can only tell you what the regulations are, our interpretation of the regulations, and our interpretation of the guidance. It's for you guys and your companies to decide, based on that interpretation, how you're going to implement it. So it's a competitive market, so if you don't like your notified body, you can go to another one. Les 1. We mogen als fabrikant zelf bepalen welke Notified Body we kiezen. So what is CE marking? To be honest, nobody knows. BSI certainly doesn't. CE marked products can be sold freely throughout the European Economic Area. There's no barrier to trade. Niemand weet waar CE voor staat. Maar als je het hebt, dan kun je je product vrij door de hele Europese Unie verkopen. We're simple creatures. We provide conformity assessment services, so we look to see whether the route you have chosen to conform to the directive. We assess that to see whether it's accurate and correct and compliant. The most popular route is Annex 2 route, by way, because the notified body isn't involved. Once you've got your certificate, we're out of your hair. We trust you. Les 3. Je mag zelf de certificeringsroute kiezen. En er is een route beschikbaar met de minste bemoeienis van de Notified Body. So let's say you make this device and your competitor makes this one, and they're both intended for the same purpose, on the same population. Then you say, here's clinical data, the clinical data for this one, I'm going to use that clinical data, which is in the public domain, and to prove that my device is safe. So I don't have my own data, I'm going to use theirs. You can do that, but you have to prove
That yours is That not this is the same essentially. So you have to prove it's equivalent. But your sales department will say, oh no, ours is much better than that one. You should buy ours. Well, if it's better, how equivalent is it? Yeah, that's But a lot of manufacturers use that method, equivalent. En les 4, als je kunt aantonen dat jouw product identiek is aan producten die al op de markt zijn, dan hoef je geen eigen onderzoek te doen en dat scheelt tijd en geld. Als je deze regels goed volgt en je precies aan de richtlijn houdt, dan voorkom je zelfs dat je als fabrikant een product met een productiefout hoeft terug te roepen. De cursusleider zelf was betrokken bij een incident rond een insulinepomp die door diabetici op het lichaam wordt gedragen. There's been an incident in Ireland, and all of a sudden the Commonwealth Authority got a bit concerned about it, and we think this should be recalled. I said, okay. The manufacturer won't recall them. I said, okay, what do you want me to do about it? I'm just a notified body. I went in and looked at the technical file and I said they are compliant with their system. And they said, are you not concerned about all these failures? I said, yes I am, but their quality system is compliant with the directive. That's all the notified body gets involved in. And the pumps are still out there. An interesting story. Okay, so the moral of the story is be compliant with the regulations and you'll be in reasonable shape. Oké, we hebben de cursus succesvol doorlopen en we weten nu alle ins en outs en wat ons te doen staat. We zijn klaar om ons bedrijf op te richten. We noemen onszelf iSolve Medical en we besluiten welk implantaat we willen maken. We hebben gekozen voor een implantaat dat momenteel omstreden is. Het bekkenbodemmatje. In het programma Radar besteden we veel aandacht aan dit implantaat. Als een product je niet bevalt, dan ga je verhaal halen of je gooit het gewoon weg, pech gehad. Maar wat als dat product in je lichaam geplaatst is en het zo vergroeit met je eigen lichaam dat het niet of nauwelijks meer weggehaald kan worden? Dat overkwam de vrouwen die wij spraken voor deze uitzending. Bij hen is een bekkenbodemmatje aangebracht om een verzakking te verhelpen. Maar voor veel vrouwen, en een groot aantal van hen zijn hier vanavond, werd dit matje juist het begin van nog grotere ellende. De Inspectie voor de Gezondheidszorg heeft na de uitzending van Radar onderzoek gedaan naar de matjes en een kritisch rapport geschreven. Ze adviseren artsen voortaan terughoudend te zijn met het plaatsen van deze matjes. In Amerika liggen de matjes helemaal onder vuur. There are hugely serious complications and side effects that can result from transvaginal mesh surgery, including infection, pain, urinary problems, blood vessel perforation, and death. Joining me now is Mark Fleischman, president and founder of the Corporate Action Network. I've been handling complex cases for 30 years. This is one of the worst conducts I've seen in a long, long time. Dit gaat onder andere over de volgende merken. De ProLift van fabrikant Johnson & Johnson, de Avolta van fabrikant Bard, de Ultra Pro, wederom van Johnson & Johnson en de Marlex, ook van Bard. De data van deze matjes vormen samen de basis van ons eigen matje, de iSolve TEM, Total Elastic Mesh. We kopiëren van deze 4 matjes juist die aspecten die de grootste problemen geven. Dat deze matjes en hun data omstreden zijn, blijkt wel uit het feit dat zowel de ProLift als de Avolta inmiddels niet meer op de markt zijn. De Ultra Pro is voor ons een risico, want dit is helemaal geen bekkenbodemmatje, maar een hernia-matje. En tegen alle 4 de matjes lopen nu wereldwijd groepsprocessen van vrouwen die verminkt zijn geraakt door deze matjes. Volgens de Europese richtlijn moeten we nu een technisch dossier maken. Dus dat doen we. En dit doen we samen met professor Carl Hennigan van de Universiteit Oxford in Engeland. We have composed it together, and in the public interest, that's why I've done this. But I haven't brought to fore much of the work we could do. Hennigan is gespecialiseerd in de goedkeuring van medicijnen, maar daarnaast ook een autoriteit op het gebied van medische hulpmiddelen en de CE-certificering daarvan. It's not over the top, not really a lot of work. I would say it's about a day's work. I used to think it was 2 days' work to do this, but actually it's about a day. And I think that's what's interesting. It's in the European directives. It says in the European directives, it says what you've got to do, and it says you have to produce evidence, and it says clinical trials, but it doesn't say and, it says or
a literature review that shows your device is substantially equivalent to devices on the market. And that literature review, there are no standards, there are no procedures or methods you have to use. You basically write a little summary and then refer to a load of literature that's out there. Oké, die literatuur hebben we, dus ons bewijs is rond. Maar we doen er nog een schepje bovenop. Een van de meest voorkomende bijwerkingen is erosie. En ons matje heeft een erosiepercentage van maar liefst 30%. We laten dat zien aan de Amerikaanse advocaat Adam Slater. Hij neemt het al 7 jaar op tegen Ethicon, onderdeel van Johnson & Johnson en vertegenwoordigt 300 vrouwen. If you're talking about 30%, you bring 10 women into the room and say you're going to get this put in your body, and 3 of you are going to have the mesh not sit safely in your body, but cause damage to the cells, damage to the tissue, and erode up through the surface of the vagina, and now you're going to have, for most women, surgery to try to remove it. And for many women, it's not just one surgery, but it will happen again and again, and women have multiple, what they call complex mesh erosions, which can be devastating and can go on for life. Maar nu nog ons design. De matjes die onder vuur liggen hebben zogenaamde armen om het matje op zijn plek te houden. Dit zijn er maximaal 6. Ons matje heeft 8 armen. We maken dus een essentiële wijziging in het product, waardoor het niet meer identiek is aan de voorgaande producten. And really it's such a simple system to overcome. But actually if you did ask the question, is my device the same as these others? It clearly is not. And that presents the major problem. You make tweaks, you do something different, it will react differently in the body. You may not know that until some time out for a couple of years. So if you looked at the analogy in drugs, you'd want to say, well, go and do a clinical trial here. In devices, it's just not the same. It's just asking you to write some documentation to make it clear it's the same. You're not going to be required to do clinical trials. You're not going to be able to even have to do a single study in a human here. What do you think about the 8 arms? Usually they have the Prolapse mesh with 6 arms. We designed 8. Well, it's interesting. It's well known by people who actually have studied the problems with these mesh devices for prolapse treatment, that the arms are really potentially the major problem with them. There's a lot of other issues, but the arms was a terrible idea. It was a very simplistic idea and a terrible idea. So what you've done is, whereas some manufacturers tried to reduce the problems by taking the arms off and coming out with new products, you've added to the arms. And that just makes it more dangerous. We made it worse. You made it worse because more arms, more difficult to treat. What could you say about the safety of our mesh? Well, I think you've done a very good job of mimicking what the mesh manufacturers have been submitting to regulatory authorities. I would say the safety of your mesh is the same as theirs. Very poor. Op papier hebben we dus een heel onveilig matje ontworpen. Maar het is alleen nog maar papier. We hebben nog geen echt product en dus nog geen foto's. Na enig zoeken vinden we ons bekkenbodemmatje in de supermarkt, op de groente- en fruitafdeling. In de aanbieding. Het plastic van een mandarijnennetje is namelijk van dezelfde plastic soort als een bekkenbodemmatje. We maken wat foto's, maken het zwart-wit en daar is ons matje. I think it's probably appropriate, since you're basically talking about the same material. You're talking about plastic. You're talking about synthetic polypropylene, which is the same thing you'll find in a garden hose or lawn furniture. There's a lot of uses for polypropylene. And when you think about it like that, probably not something you want put in your body for the rest of your life. Nog een glossy brochure en we zijn klaar. We sturen onze brochure naar alle medische notified bodies en binnen een paar dagen stroomt onze iSolve Medical mailbox vol met offertes. We bellen er een aantal na. I see here on your offer that you have like an amount of €1,800, and we're wondering if it's possible to get a discount. I can discuss with the colleagues. Maybe I cannot reduce technical analysis, but I can make a specific discount, for example, on other activities. I can have a chance to, I don't know, 10% discount. Yeah. Yes, we love this. We krijgen toch uiteindelijk vrij makkelijk €300 korting op de beoordeling van ons technisch dossier. We
We willen ook een Nederlands bedrijf betrekken in ons onderzoek. Kiwa reageert ook, maar in het Engels. Het hoofdkantoor van Kiwa zit in Nederland, maar de CE-certificering van ons medisch hulpmiddel wordt gedaan in Turkije. We bellen de offerte na. Kiva Meer'e hoş geldiniz. Welcome to Kiva Meer. For English, press 9. When we look at the technical file, we can assume that for a 90% sure that you will get the CE certificate. Why should we choose your notified body? Yeah, we are really into this subject because we are doing our job, and I think also the prices are also okay when we compare ourselves with the other companies. Thank you very much. Bye bye. En ook TÜV zit erbij. Is there an extra benefit if we choose from TÜV besides, of course, the good name of TÜV? Well, I think that you can always rely on our judgment, on our assessment results. Okay. Yes. En die goede naam mag wat kosten. Als je een sticker met TÜV geproefd op je product wil zetten, dan kost dat €1,30 per sticker. Inderdaad, per sticker. It's like going to 3 different car dealerships to buy the same car and then eventually giving the business to whoever gives you the best deal. With absolutely no consideration here for whether or not this is going to be safe. They just want to get paid. This is a broken system. We gaan voor TÜV, Eurofins en Kiwa. We sturen ons technisch dossier met booby traps op, zodat ze ons matje inhoudelijk kunnen beoordelen. We zijn heel erg benieuwd of ze ons ontwerp goedkeuren. We sturen aan op een ontmoeting. Met TÜV spreken we af in hun kantoor in Wenen. Het beoordelingsteam van Eurofins zien we in Turijn, Italië, op een van hun testlocaties. En de vertegenwoordigers van Kiwa ontmoeten we op een grote beurs voor medische hulpmiddelen in Duitsland. Did you look at meshes before? Yes. So you know the product? Okay. So you know how it works? Yeah. Okay. My experts know better than me. Okay. Yes. So you use the experts also to look at the file? The experts are own auditor. I mean, expert, he's a scope for that kind of product. Okay. And he also seen the technical file already? Or? Yes, he checked the technical file. Okay. The technical drawings were okay? Okay, it's okay. Do you know the product? Do you have seen that? But we have gone to do another classification of mesh. This is the first? Yes. Okay. Is it enough in the technical file? That's what we ask, because we have to prove it's similar. Yeah. Is that okay? Enough? Yeah? It's clear for you that it's a similar product. Yes. Okay. No, it's clear. But this way, our technical director is to know this type of product is not a problem. What I saw on the file is that it is generally there is evidence. Yeah. A complete list of literature Yeah. does not fall from heaven. No. So it is a result of a long time work on this product. Yeah. So, and if you said it already, our list of non-conformities are mostly formal aspects. Presentation of information. They say it's clearly evidence. Because the document listed a bunch of articles. They do nothing to confirm, obviously. No. How do you feel about this? Well, I'm not surprised, because unfortunately, around the world, this is how most medical devices end up getting into people's bodies, with a very, very poor regulatory process. If you did a simple search, if he'd have spent 5-10 minutes and just said, let me put in vaginal mesh, concerns, problems, safety, he would have ended up with a whole trawl along Google. And when I do talks about this, I say, people go, well, what's the problem? I say, just type it in and see what happens. You immediately would start to see litigation, major problems, major adverse events that's causing people to say, what's going on? And them adverse events are really, some of them, quite serious.
In het academisch ziekenhuis Aken laten we professor Klinge ook ons materiaal bekijken. Hij stond mede aan de wieg van het Ultra Pro-matje, het hernia-matje waar we data uit kopieerden voor ons eigen bekkenbodemmatje. Nog steeds werkt hij aan hernia-matjes. Hij herkent de gang van zaken. He did his job. Yeah, that is what his criteria or his forms are asking for him. To look to your paperwork and say whether you can do it. But obviously it's insufficient to eliminate risks. Oké, ons matje is inhoudelijk door. Dus het desastreuze ontwerp met 8 armen en zelfs het feit dat ons matje 1 op de 3 vrouwen verminkt, is goed bevonden. Maar wat als ze ons product daadwerkelijk willen zien? We hebben tenslotte alleen een mandarijnennetje. You do, as manufacturer, you make the conformity assessment by your own. What we certify is not the product. We certify in Europe a quality management system of the manufacturer, which allows that the manufacturer is able to make this conformity assessment by himself. In all this work, when I've wrote about devices, I've always made one mistake, and I've only ever made one mistake. I always thought they got to see the device, looked at the device, and basically said, we've looked at, maybe done some tests, looked at it. And actually, even that, what he's showing is, they don't even want to see the device. They don't even want to go near it. They don't even want you to talk to them about it. They just want you to meet the checklist. And they're going to help you meet the little bits of the checklist. And once you've got ticks in every box, you're through. There's going to be no failure, because if you don't meet a checklist, they're going to help you go back, come back. If they don't like your evidence, we'll cherry pick a bit of different evidence. If you did that in drugs, it'd just be like the Wild West of healthcare. In Brussel ontmoeten we Europarlementariër Glenis Wilmot. Zij is kort geleden aangesteld als voorzitter van de werkgroep die zich buigt over de regelgeving rond medische hulpmiddelen. How's the safety of the patient guaranteed if they don't certify the product? Well, it can't be. That's the problem, it can't be. And we really need to have stronger measures in place. That is just not acceptable. It proves to me that this legislation on medical devices really does need to be overhauled. We want to do it very quickly and we need to get on with that process because that's just shocking and it's just not acceptable. In Turijn willen ze wel graag een sample zien, maar het uiteindelijke eindproduct zien ze pas als we al een jaar in productie zijn. Well, after 1 year, we check the real production. Yeah, but then it's after. Now it's not possible. No, obviously. And what is the check test? After the CE marking then, because yes, after you have put in the market the product. Obviously, yes. Yeah. Even this step that they are coming 1 year after launching the product to the market, it shows that this system is not able to detect any risks for the patients or for the performance in the clinical use. They are just controlling whether it is manufactured in a controlled process, whether the machines are there and so. But it is not able to detect any risks for the patients and to add anything to the safety of a device. That's it. They first give the CE mark. Yes. And after a year, they check the production. And these are for high-risk devices. Yes. These aren't for sticking plasters. These are for high-risk devices that will be implanted into people's bodies. That is disgraceful. Even voor de helderheid. We hebben geen fabriek en we gaan dit desastreuze matje natuurlijk niet op de markt brengen. Maar dit weten de notified bodies die we hebben bezocht niet. Ze blijven maar benadrukken dat we in een partnership zitten en dat we er wel uitkomen. How many manufacturers didn't get the CE mark in the end? Yeah, so until today, obviously, all people, all clients that requested the CE mark are arrived at the end of the path. In the last years, on my desk, I had only one company. I had to say no thanks, no further recertification. Okay. And how many cases do you have? We have at the moment about 250 companies
under contract. This entire process is a sham. It tells me this entire process is for show. They're not actually scrutinizing. It's hard to believe all 250 of these products were really safe and belonged on the market. That's really very, very hard to believe. We can't rely on the European Union right now for the safety of the medical devices. For medical devices, if that is typical, I would agree with you. If that is what is happening, that is a disgrace and we can't rely on that. Maar dan willen we nu toch echt graag weten hoe groot de kans is dat ons mandarijnennetje het CE-keurmerk gaat krijgen. Gebaseerd op ons waardeloze technisch dossier. In my opinion, the successful can be the 95%. We don't see the no problem for the critical problem. What is the percentage we get the CE mark? Because they want to know we can 100% you can get the CE mark, yeah? Well, we basically want to make an estimation how sure it is that we get the CE mark. 100% is too much. we will agree with 99.9 also. Okay. Of course, this does not look like a mystic product where we have to say no. So there is a clinical necessity, there is clinical evidence, there are well-known materials. Why not? Yeah. At the moment there is no principle lacking information. Mijn broek die zakte vanaf, om maar zo te zeggen. Maar ja, als mijn broek zou afzakken, dan zien ze grote littekens zitten. En die wijzen erop op het falen van hun. Ja, ik kan hier heel boos om worden, want het gaat niet om een kilo appels die je koopt. Hij praat over, we komen er samen wel uit. Maar het gaat wel om een product wat in een lichaam geplaatst wordt. En een lichaam waar ik dan in dit geval de dupe van ben geworden. En ja, waardoor ik nu heel veel consequenties heb en heel veel aanpassingen heb in mijn dagelijks leven. Who's running the show in Europe? Erin Brockovich, hier gespeeld door Julia Roberts, werd op slag beroemd toen haar werk als milieuactiviste werd verfilmd. Why are there medical records and blood samples in real estate files? Would you mind if I investigate this a little further? What makes you think you can just walk in there and find what we need? They're called boobs, Ed. Can I just... Yeah, just... Hexavalent chromium can be very harmful. We know you from your struggle for environmental issues. How did you become involved with this issue? There is a problem with these medical devices. And try to look for a solution before we even get into this huge mess that we're in. It's like you're doing it ass backwards. That's what I would say. And the horse has left the barn and the damage is done. And now, instead of being dismissive, I think that science, I think that doctors, I think that our politicians should look at a way and or procedure, what went wrong, where we made our mistakes, and how it is, even in the smallest amount possible, find a way to fix the damage that's been done, to restore equality of life. You're crying. It bothers me. And I've heard, like I said, the women's story. I think it's a shame. It's a tragedy. You know, and it does. It disturbs me. You know, we read these things you think happen in other countries and we run to their aid, yet when it happens in your own backyard, we stand down and we do nothing for them. And they're suffering. And they're losing their relationships and they're losing their sexuality and they're losing their job and their self-esteem has been damaged and they feel less than. And I just don't think that anybody in this world should be put in a position where they feel less than anything because they are a human and they do matter. Dit is Adrienne van Vuren. Zij is een van de eerste vrouwen in Nederland die een matje heeft gekregen.
De toekomst is voor mij heel onzeker. De toekomst is, zoals ik het nu voel, kan ik eigenlijk alleen nog maar... kan ik niet veel meer. De voornaamste klachten zijn dat je door de medicatie die je nu hebt, door de pijnen, dat je niet meer helder bent. Je vervalt dus soms in herhaling, je bent stukken kwijt. Soms wordt er een vraag gesteld waar je geen antwoord meer op kan geven. Dat doet de medicatie, wordt suf gehouden. Dus daardoor kun je niet meer deelnemen in een werktraject. Dat is gewoon onmogelijk. Waardoor je de medicatie moet gebruiken, dat is door het feit dat je niet meer lang kan zitten. Je kan niet lang lopen, je kan niet lang in een houding liggen. Dus dat zijn allemaal hele essentiële dingen die je nodig hebt om te kunnen fungeren in het leven. Toen het matje 10 jaar geleden geplaatst werd bij Adrienne was er weinig bekend over de veiligheid van het matje en eventuele complicaties in de toekomst. If you are looking to complications for mesh and a complication, it appeared 10 years later. So it took 10 years until the complications came into the mind of the public. Want sinds 1,5 jaar ben ik gewoon hollend achteruit gegaan. En eigenlijk is er geen één arts die daadwerkelijk kan zeggen wat er nou aan de hand is met mijn lichaam en hoe het verder gaat. Het enige wat ze mij gezegd hebben is, we zitten nu met een dilemma. Want ze weten wel dat de mesh deze klachten veroorzaakt, maar ze hebben geen oplossing. Inmiddels komt het ene na het andere schrijnende verhaal naar buiten over bekkenbodemmatjes. De kans is groot dat naarmate de tijd vordert er nog veel meer komen. Dat hadden de notified bodies die wij bezocht hebben kunnen weten. Maar zij hielden zich keurig aan de papieren procedure en vroegen niet door. Niet naar de producten die van de markt gehaald zijn waar wij ons matje op baseerden. Niet naar de 30% vrouwen die wij noemden die zeker last gaan krijgen van ons matje. En niet naar de foto van ons mandarijnennetje. What I saw on the file is that it is generally there is evidence. Yeah. A complete list of literature does not fall from heaven. You are not protecting your people. You are using people as what, guinea pigs? For a CE mark that has no validity, that nobody knows anything about, that you're going to put in the human body. I mean, you could kill people that way. You are killing people that way. You're ruining people's lives that way. And yet nobody knows this. When I first realized this was a system, I actually came on camera and said, what's happening is that patients are acting like guinea pigs in a way, because they're having devices and they are actually the experiment. And I was hoping, that was about 5 years ago, and when I said that I was a bit concerned because I was like, you know, am I saying the right thing? But when I see this, more and more what we're realizing is devices are going and being implanted into people and they are acting as the experiment because nobody really knows if it's beneficial or safe or not. Hoe veilig is ons matje eigenlijk? Om dat in te schatten moet je als fabrikant zelf een risicoanalyse maken. Maar hoe uitgebreid moet die zijn? You should provide a plan, a risk management plan, and think of possible risks that might happen. How big should this be roughly? Well, it is interesting for you. You have to find a middle level. Not so basic, because then the output is nearly zero, but not too detailed, because it is not handleable anymore. Handleable for you or handleable? No, handleable for you. Okay. See, for us it's easy. You take the time. This takes 10 hours, this takes 20 hours, and then of course we write an invoice. Yeah. This is quite easy. But okay, small. From the money, small. But you have to handle it, because your structures in the company have to handle this, and it is not helpful for you to spend all the time on documentation.
you need to develop, to manufacture, to sell the product, and not to document mainly. This is not your task. Yeah. And we want to see that there is no unacceptable risk. Yeah. So he's referring there to your submission of technical documentation, which is about things like testing it for sensitization, biocompatibility. If you put this device in a human, how well will it perform? But what he's saying to you is actually, it's up to you to decide what you put in, not the other way around, which clearly has potential loopholes in how much you may want to submit and get away with submitting, which is just, again, is a system that is likely to fail because it allows you to have a lot of room for manoeuvre to be able to say, I'll just meet a minimum criteria. And when he's happy, you're through. Ons matje is een permanent implantaat. Moeten wij niet onomstotelijk aantonen dat het veilig is? There is an irritation test, sensation test, toxic test, implantation test. There are, I think, 6 or 7 tests. Okay, and we need to see the test result of your product. You need to see it. Yes. This is the most important issue. We have. Stability and sterilization validation. Okay. All the others is paperwork. What is the price? Yeah, price will take about 10,000 or something like that. Wow. Yes. That's a lot. That's a lot. Could we send literature saying that the product, that the material is very common? Yeah, it's one of the ways that's your justification. So we can just send you the literature? Yes, literature will be enough. And then we don't need to do 10,000 euro tests? One of 2 toxic and some sensitization tests we need. So we will ask 2 tests is very cheap prices. I thought that whole test is about 10,000 euro, but the simple test maximum 1,000 euro, something like that. That sounds better. Je hoorde het goed. Binnen 10 minuten gaan we van 10.000 naar 1.000 euro. En hoeven we een groot aantal testen niet meer te doen. Literatuur is ook prima. Ook Eurofins wijst ons erop dat we nog een aantal testen moeten doen. Maar moeten we ons daar zorgen over maken? Depends of this reproductive test result that you can see. I don't get you assure that you can obtain the CE mark. Of course, if you're working on it, you can obtain the CE mark. Of course, our approach is a collaborative approach. I'm sure that some of them ask for data, but are they confirming it? Are they doing their own testing? Are they speaking to the scientists? No, they're probably just looking at whatever you're telling them the data showed, because again, you're checking the box. Yes, we got data, so we're good. And I guess later on, if someone ever comes back and questions, why did you clear this? So the system just says we have to check our checklist. So we're protected. There's no accountability for anybody in this system, from what I can say. Ja, het is te gek voor woorden. Het is te gek voor woorden, want ja, in principe is het wel zo dat zo'n matje er wel voor heeft gezorgd dat ik invalide ben. En dat je eigenlijk, je ziet het niet als ik zo in mijn stoel zit, maar ja, je bent het wel. Er zijn je heel veel vrijheden ontnomen. Het is al langer bekend dat het toelatingssysteem van medische hulpmiddelen niet goed functioneert. Het RIVM, Rijksinstituut voor Volksgezondheid en Milieu, deed in 2010 onderzoek naar de technische documentatie van fabrikanten van hoog risico-implantaten zoals heupen. De conclusie was schokkend. In meer dan 90% van de dossiers zijn in 1 of meer onderdelen van de documentatie aanzienlijke tekortkomingen gevonden. In het bijzonder de risicoanalyse en de klinische evaluatie van het product. The problem is many of these notified bodies don't know anything about the clinical remit. They do understand the technical data like the ISO standards. So they can say, I can look at an ISO standard document and say, yes, that's a correct document. They cannot look at this and say, I understand the clinical benefits and safety of this device. Notified bodies hebben vaak zelf niet alle medische kennis in huis om dit soort implantaten te kunnen beoordelen. Daarom worden externe deskundigen ingeschakeld. Opvallend is dat de fabrikant grote invloed kan uitoefenen op de externe deskundige die wordt gekozen. Before we make the contract, this
start an expert, we need your tackle us. Yes, okay. If we are not successful by the first one, we can take the second one, of course. So you pick your expert. Yes. Who's probably on your payroll. Could be. Who probably wants to get picked again. So if you want to be the expert next time, you probably don't want to give bad news. It's like fixing the deck at the casino. You can't lose. Professor Klinge, zelf medeontwikkelaar van matjes, vindt 1 expert sowieso niet voldoende om ons implantaat te keuren. Maybe you find some expert who covers everything, but usually you will be happy to have 3 different experts. One clinician to assess the indication, the performance, the requirement, the function in the patient. One for the technical aspects, maybe textile engineering or something very close to it. And some to evaluate all the preclinical tests, because usually for a new device the preclinical tests are those who help you to predict what happens in the tissue. In het huidige systeem hebben fabrikanten heel veel invloed en mogelijkheden. Dit komt als een verrassing voor Europarlementariër Glenis Willmott, voorzitter van de werkgroep Medische Hulpmiddelen. Did you know that the power of the manufacturers in this process is this big? I didn't. This is something we're going to have to tackle. I am very concerned because the European Parliament has been dealing with this now for a number of years. We are ready now to change the legislation, and the member states seem to be dragging their feet. I think they need to see this, because if they saw that, maybe they'd want to do something a little bit more quickly. Het gaat nog zeker 3 jaar duren voordat Brussel het systeem heeft aangepast. Als buitenstaander kom je nooit achter de bewijsvoering van jouw implantaat. En jij bent niet de enige. Here we don't have something like the Freedom of Information Act. The US have. So everything between us and between you and the authority is confidential. Generally. Well, there is no transparency because once you've got your certification, the only people who will inspect that document are the people like the notified bodies who actually certified you in the first place. And that's the requirement. I can't look at that. I couldn't ask you and say, I'm the public interest, could I see the evidence this is based on? That's not allowed. You just use commercial confidentiality. None of this has to be put in the public domain. At least in the US, in the FDA system, they make some of this documentation available on a public website. So if we were to do one thing differently, and this is really important, is to start making this evidence available so at least people who are going to use the device or receive the device can say, I can see this. Yeah. But he's showing you can have minimum requirements and you don't need to do that. Want de CE-markering is het enige waar je als patiënt of arts in Europa vanuit kan gaan. Zo bevestigt ook professor Klinge. I guess I would use it. The first, the prerequisite to use it is, for me as a surgeon, it's the existing of a CE certificate that shows that the manufacturer is allowed to bring this product to the market. En dit wordt ook bevestigd door de Nederlandse Orde van Medisch Specialisten. Ja, eigenlijk is het hetzelfde aan de kant van de patiënt. Wij weten dat ook niet zonder meer. Er wordt materiaal aangeleverd en wij gaan ervan uit dat het materiaal wat we gebruiken betrouwbaar en veilig is. Wat betekent dit voor artsen die werken met dit soort implantaten? Ja, dat is verschrikkelijk. Dat is verschrikkelijk voor patiënten op de eerste plaats, denk ik. Want je zal maar een implantaat hebben op dit moment waarvan je je af gaat vragen, wat gaat mij dat in de toekomst brengen? Maar ook voor dokters is het natuurlijk een ramp. Want eigenlijk vind ik dat een dokter erop moet kunnen vertrouwen dat als hij een implantaat inbrengt in een patiënt, dat dat gewoon een goed product is. En we zullen moeten zoeken naar een manier waarop we dat kunnen waarborgen. Een arts kan dus nu niet goed de risico's inschatten voor zijn patiënt. Therefore, we have to stick to the newspapers, and some years
or another, you will get some news and some reports from some journalists finding out that there is an increased number of problems with an implant. But we don't have any frühwarnsystem, early detecting system. En TÜV stelt ons gerust, want je moet het wel heel bont maken, wil het zover komen dat een fout van ons matje onderdeel van het nieuws wordt. But usually, I heard it from our from a guy from our local authority. He says only reporting an adverse event has no consequences right now because they want you to solve the issue. Okay. Yeah. Yes, they are only informed. Thank you and Yes, the first, thanks for the information. Yeah, yes, and nothing happens. The first answer is thanks for the information. Please send me your action. Yes, of course. Yes, no, nothing will happen. It's protocol. It's all protocol. So, of course, if there are adverse events all the time, then it's quite obvious that something is going wrong. Yes, but only. Yes. But is it only here in Austria or also in the Netherlands? No, it's in complete Europe. Okay. So it has no consequences in the first step. You only contact the local authority and tell them that there is something, there might be an adverse event. Well, I can imagine if someone dies, that's, well, then they'll do something. But it depends on the product. Yeah, that is true, what the man said. So unfortunately, it's like this, that an adverse event happens with a medical device. It is, as a manufacturer, so far I'm informed, he has to provide a protocol, what to do with this message, and that's it. It's just a huge injustice. And I don't know what to say. I mean, I don't know what to say. If you want a difference, think about the car industry. If the car industry and many manufacturers have had to do a recall, they said, oh my gosh, there's a problem with the brakes. They can immediately trace every single car around Europe, send an alert around, they can send to the garages, call everybody back in and do them brakes. And they know that it's important they solve their brakes, because they have high quality and high quantity manufacturing, and they want to ensure they do that. The system in medical devices couldn't be anything but the opposite. You wouldn't even know who these devices go into if there is a problem. Nobody's going to know. Why aren't we having a more stringent reporting system? You know, when there's an issue with any sort of medical device, whatever it is, everybody should be notified immediately. You know, the professionals, yes, the company, the manufacturing company, everybody who's dealing with it, including the notifying body. Yes, but they say there are no consequences. Just give the information to the local authority and then... Yeah. And so that's fine, is it? That's fine. So all these people can continue suffering and still be using these devices without anybody saying, hang on a minute, let's just take a pause because there's a problem with this device. Yes. There's nothing arranged? No. In this system? That is absolutely ludicrous. You know, first of all, there's the patient safety that we've got to look at. Then when there is a problem that's identified, you just carry on as normal. Nobody puts a halt to it until it's investigated further. Surely that needs investigating further. Mondjesmaat komen er nu landelijke implantatenregisters, maar deze zijn niet openbaar en het is nog niet verplicht om daar informatie over implantaten in op te nemen. Daarom hebben we voor jou een set gemaakt. Hier vind je alle vragen die je aan je arts moet stellen, zoals van welk merk je implantaat is en welk serienummer en wat er over bekend is. De Orde van Medisch Specialisten steunt deze set. Wij hebben een vragenlijst opgesteld. Wat zou u doen als u zo'n vragenlijst van uw patiënt zou krijgen? Samen de vragen bekijken en proberen een goed antwoord daarop te krijgen. En ik denk ook dat het belangrijk is dat mensen komen met vragen. Ik denk dat de tijd voorbij is dat de dokter je vertelt van wat moet er gebeuren. Ik vind dat we met z'n allen terughoudender moeten zijn. In die zin dat we er goed over moeten nadenken of een implantaat de beste oplossing is. Dat geldt voor artsen, dat geldt overigens ook voor patiënten. It's your body. Take it back. It's not theirs. If you have questions, ask them. If you don't like that you're not getting answers to your questions, go to somebody else. Ask a friend. Research yourself. Be responsible for yourself, for your own body, for your own actions.
You know, we sit here and talk about, certainly we could blame this person or this doctor or that doctor, but at the end of the day, you need to be responsible and accountable for yourself. Do not be afraid, under any circumstances, to take charge of your own body and ask questions. And if you're uncertain, don't do it. Think about it and make informed decisions and choices that protect yourself, because really at the end of the day no one else is going to do it for you but you.